De Bijbelschool van de Evangelische Broedergemeente in Suriname, oftewel het Theologisch Seminarie, bestaat 50 jaar. Dit heugelijk feit is gisteren in de Wanika-kerk gevierd. Deze HBO-opleiding leidt gekwalificeerde medewerkers op die kunnen functioneren als dominee, pastorale medewerker en jeugdleider. Het thema bij de viering van het 50-jarig bestaan van het instituut is de kracht van het theologisch seminarie en de uitdaging van deze tijd. Bisschop Reinold Pansa gaf aan dat de kerk vol zou moeten zijn omdat het opleidingscentrum haar 50-jarig bestaan herdenkt. We zijn langer bezig, langer dan 50 jaar, maar soms bepaal je een tijd waar je begint te tellen. Maar onze Duitse broeders hebben altijd ervoor gezorgd dat mensen toegerust konden worden om het werk voort te zetten. Het is de kracht van het theologisch seminarie waar mensen, kerkelijke werkers, worden toegerust. Wat is de kracht van dit opleidingscentrum? Wat is de kracht ervan? En wat doen wij met de uitdagingen van deze tijd? Denk maar aan de computers. De nieuwe dingen die uitgevonden worden. Hebben we oog daarvoor? Of zeggen we, ah, laat ze maar gaan. Wij zullen het woord van God bestuderen. Ze zien wel. Of zijn ze uitdagingen voor ons om te aangaan? 50 jaar geleden opende het Studie- en Vormingscentrum van de EBGS de deuren om christenen op te leiden. Vandaag de dag biedt het seminarie bachelor, fulltime en parttime opleidingen. Ook worden de vakken Grieks en Hebreeuws gedoseerd. Het opleidingsinstituut is daarom niet alleen bij de EBGS-leden geliefd, maar ook bij die van de Hervormde Kerk, de Lutherse gemeente, de Volle Evangelie en Pinkstergemeenten. In deze feestweek wordt ook een bijzonder symposium gehouden over het thema met de panelleden Rozer, Breveld, Mandoen en Kent.